kon je van de middag in haast nog wel even boeten zitten met de zinnen erbij. Maar je hebt het natuurlijk net door echt hege temperaturen, maar die komen nog wel. Joen en vannacht. Ja, eerst nog wel een paar opklarings, maar de lucht berint. Steeds maar, het wordt bewolkt. En later vannacht al kans op wat lichter rein. De temperaturen vannacht zijn 10 of 11 graden en een net al te sterke wind. En die zie ik het meer en meer het zuiden en het zuidoosten op. Die wordt zwak of matig, kan later in het watergebied wel eens een wat sterker wezen. Ja, en dan morgen. En dan maar uit een trog rein of lichter rein. Ik wil weer droege periode, maar ik denk dat de zin het zwier had morgen. Als iets er vast komt, komt hij pas later in de middag of in de joentijd even. En de temperaturen morgen zijn zandje nog 20 graden, dus die temperatuur maakt het al een opstap. De wind die komt morgen uit het westen, zeg maar. West, zuidwest. Ach, die zal matig en vrij krachtig wezen. En die vrij krachtige wind tijdelijk dan. Op naar de orendagen. Tongen is het sevier. De simmerwarmte is er. Maar het zijn 25, 26 graden. Maar let er op het ei wel als de reactie een rein of tongenbui. En een rein of tongenbui, ik op vreed, een bui, ik op sneeuw. Nou, sneeuw, ik een protte bewolking. Ik denk dat die zin het sneeuw zwier had. Of die komt nog even te vastgaan in de kustgebieden. Maar de temperaturen op deze dagen nog altijd nog maar bij de 20, 21, misschien wel 22 graden. Dus blijft de simmerwarmte, ik in het weekend. Bij Matamon, maar weer even in het waasje.